de deur open doen. Wie is daar? Albertoni, de kapper. Geweldig, geweldig. Marina, het is Tony, je verloofde. Madonna mia, pizzicato, gondola, dolce vita, spaghetti, l'avventura. Het is Italiaan. Juist, ja. Ah, Porco Dio. prettig met u. Hela. Neem me niet kwalijk, jongeman. Maar ik heb de indruk dat jij mij het schopt tegen mijn achterste af. En of ik dat niet, ik ben van Sicilië. Hij is Italiaan van Sicilië. Juist, ja. En is een schop tegen een achterwerk de gebruikelijke manier voor Sicilianen om zich voor te stellen? Oh, ik zal je vermoorden, ik zal je... Alsjeblieft, jongeman, geen geweld. Bambina mia, Marina mia, amore, amore. Tony, kun je geen schoon Vlaams spreken? We zijn hier allemaal doodnieuwsgierig naar wat je eigenlijk te zeggen hebt. Oh, signora, ik ben ook zo opgewonden. Ik ben een beschaafd man, een beschaafde kapper. Maar deze man hier, die lafaard die in het geheim mijn verloofde durfde kussen. Oh, Marina, amore, wij Sicilianen. Tony, Ja, sinds wanneer woon jij in België? ik ben in Veldegem geboren, juffrouw. Maar ik heb een massa Italiaanse films gezien. Oh, Marina, je hebt mijn hart gebroken, het is met me gedaan. Oh, ik hou van je. Oh, dank je, lieveling, grazie. Marina. Zij sprak tegen mij. Ja. moet niet lachen. Ja, wie weet. Marina, als ik die brandweerman dood, trouw je dan met me? Ja, maar als hij dood is, ik zou toch eens met iemand moeten trouwen. Oh, Marina, je bent de heerlijkste vrouw van de hele wereld. Mijn hart bloedt niet langer meer. Het is opgestaan en het zingt. Aan de lijn, hallo, hallo, waar ben je dan, waarom verlang ik zo om dicht bij jou te zijn? Hallo, hallo, mijn lieve Marina, la. Schiet nu op. Oh, kom eraan, kom eraan. Hé, wat doet die? Oh, excuseer, uw koffertje lijkt ook zo op de mijne. U bent werkelijk een moordenaar. Ja, dat zei ik toch. Hoe gaan de zaken? Niet slecht. Bepaald niet slecht. Ik mag niet klagen, hè. Mag ik hier komen zitten? Dat is een stuk gemakkelijker. Nooit gedacht dat Marina ooit iets verstandigs zou kunnen zijn. Maar dat is helemaal geen onnozel idee. Tony! Tony! Oh, ik kom eraan. Arriva. La. Voilà, een rouwkapsel. La. Nog een rouwkapsel. La. En één trouwkapsel. Tony, wil je alsjeblieft mijn kapsel zo droevig mogelijk maken? Natuurlijk, signora, natuurlijk. En voor mij een echt bruidskapsel, hè Tony? Voor jou, liefste, het mooiste bruidskapsel van de hele wereld. Oh, we zullen zo gelukkig zijn samen. Dat wil zeggen, als je de brandweerman doodt. En of ik hem zal doden. Ik dood alle brandweermannen van het hele land. Ik dood alle brandweermannen van het hele heelal. Ik dood alle brandweermannen van het... Tony, overdrijf niet zo. U vindt het toch niet erg als ik met de voorbereidingen begin? Het wordt anders zo laat. Ga gerust uw gang. Het is erg vervelend dat mijn man er nog niet is, maar ik kan u elk